Augustus. Hallo, welkom allemaal. Onze klas heeft een voorstelling gemaakt. En onze voorstelling gaat over liefde en verliefd zijn en dat soort dingen. We hopen dat u een leuke avond heeft. Ik verzoek u graag om uw mobiele telefoons uit te zetten. Dan gaan we nu beginnen. Maar voordat we beginnen, wil ik nog even de aandacht voor mijn splitsplit nieuwe brommel. Kan je dat nooit eens een keer normaal doen? Nee. Hoi. Diana. Ik heb hem nu wel. Ah, dat zie ik. Vind je mooi? Och, hij is geel. Ik hou wel van geel, dat wel. Maar? Wat maar? Nou, volgens mij kwam er een maar aan. Zo van, ik hou van geel, dat wel. Maar dat merkje hier vind ik lelijk. Of, ik hou van geel, dat wel. Maar de kleur van het riempje vind ik niks. Of, ik hou van geel, dat wel. Maar ik wil het gewoon helemaal niet over die stomme helm van je hebben. Met jij dat laatste? We willen het er wel over hebben. Over ons? Het is met ons. Ik weet niet meer. Ik voel dat gevoel niet meer. Dus je maakt het uit? Misschien. Ja, ik snap het niet. Maak je het uit of niet? Dan hangt het vanaf wat je daarna gaat doen. Ga je heel naar tegen me doen als ik het uitmaak? Nee, dat denk ik niet. Het zou heel verdrietig zijn als ik het uitmaak. Wacht, ik spring niet van het dak af of zo. Ja, nee, dat snap ik ook wel. Maar zou je niet een beetje moeten huilen? Nee, ik huil het nooit. Mooi is dat! Kan je er eigenlijk een bal schelen? Ja hoor. Ik vind het best jammer. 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 Alleen maar jammer, dat is alles. Alleen maar jammer. Ik vind het jammer als FC Twente verliest. Of als ik goede tijden mis. Of als het hele mooie jurk niet meer in mijn maat is. Dat is jammer. Is het nou uit of niet? Natuurlijk is het uit, slappe zak. Nou, jammer. Rot op. Ik zie je morgen. Niet als ik jou weer zie. Goed, we zijn dus begonnen. En het gaat zo op de liefde. En als je denkt dat liefde over rood scheur en maneschijn gaat, heb je het goed mis. Liefde stinkt. Liefde ruikt naar zweet en hormonen. En de meest spannende dingen gebeuren in een slecht verlicht fietsok. Schrijf dat maar op. Liefde is geen roosgeur of maneschijn, maar liefde is... Liefde is een rotwoord, schrijf dat maar op. Jullie maken gelijk overal zo'n drama van. Als het woord liefde valt, schieten jullie gelijk in een rij stuipje. Liefde. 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 Wat heb je die kuttelefoon? Misschien is dat van net onder mijn neus blijven hangen. En nu dan? Ik ruik niks meer. Kun je even ruiken als het al stinkt? Nee, het stinkt niet. Mooi. Ik wou net iets gaan vertellen, maar ik weet niet meer wat. Iets over de liefde, daar gaat het toch over? Ik vind het echt verschrikkelijk als ik stink. Iemand die ik ooit heel erg leuk vond... Nu niet meer hoor. Die zei al dat ik stonk en ik schaamde me toen zo. Volgens mij rijk ik wel 20 keer per dag aan mijn oksel. Oh, wat erg! Ja, heel erg, vind ik ook. Het is ook echt heel erg! Ja, het is echt heel erg! Heel erg. Oh, kom maar! Ja, kom maar. Nee, je stonk gewoon een beetje. Ik vind dat niet zo erg. Iedereen stinkt wel eens, toch? Ik stink af en toe enorm. Het was gewoon een opmerking, een observatie, zoals ze dat zo mooi zeggen. Zoals van, goh, de zon schijnt, of een fiets heeft twee wielen. Of Ajax heeft gewonnen, weet ik veel. Ik zei me wat en ik wist niet wat ik moest zeggen. Ik zei me wat en ik zei dat je stinkt een beetje. Stom. Ongelooflijk stom. Ja, heel stom, vind ik ook. Zo verschrikkelijk stom. En nu? Wat nu? Niks is toch eigenlijk helemaal niet zo leuk, toch?
Vind jij haar leuk? Moi? Ah, ze is niet leuk, ze is gewoon stom, saaientruttig, ze is gewoon stom. En ze stinkt! En ze stinkt! Heb je dan gezien dat ik een nieuwe helm heb? Coole helm. Enorm coole helm. Mag ik hem eens op? Tuurlijk. Liefde is best wel een beetje kloten. En zo best wel ingewikkeld. En je gaten. Allemachtig van ze weten. Was dat nou een conclusie? Ja, dat was nou een conclusie. Mooi, dan schrijf ik hem op. Helemaal gelijk uit je hoofd. Ik heb nog wat opgeschreven over de liefde. Mag dat oplezen? Natuurlijk. Dames en heren, Linda. Het is wel iets heel anders dan waar we het zo net over hadden hoor. Maakt niet uit. Dames en heren, Linda. Een soort van gedicht, mag dat? Een gedicht. Dan doen we er een romantisch muziekje onder. Mogen we een romantisch muziekje? Mag ik een andere? Nee. Ja, nu nog even iets met licht. Ja, prima staan. Dames en heren, Linda. Liefde, ik hou van mijn ouders en ik hou van mijn kat. Linda, iets harder, ik versta je niet. Ik hou van mijn ouders en ik hou van mijn harder. Kat. Harder! Ik hou van mijn ouders en ik hou van mijn kat! Ja, dat weten we nu wel! Hoef je niet zo hard te schreeuwen? Jongens, doe nog niet zo flauw! Dames en heren, Linda. Liefde, ik hou van mijn ouders en ik hou van mijn kat. Ik hou van lollies en ik hou van patat. Ik hou ook van mijn zus en ik hou ook van vers brood. Ik hou van mijn knuffel van vroeger en van de kleur rood. Ik hou ook van de Efteling en lentefrisse deodorant. Ik hou van de boom bij ons aan de overkant. Maar de laatste tijd hou ik dag en nacht van de jongen van Kerstend 8. Mijn ouders en mijn kat, lollies en patat. En ook mijn zus, ze kunnen me wat. Vers brood krijg ik niet meer door mijn keel. En de Efteling doet me ook niet meer zoveel. Het kan me niet schelen of die mooie boom dood is. En het maakt me niet uit of het blauw of rood is. Maar ik zou een moord doen als die knuffel van toen in één keer, midden in de nacht, verandert in de jongen van Kerstend 8. Jeetje, echt zo mooi. Gat, daar ik echt helemaal last van emoties. Ik heb zakdoekjes, wil je er eentje? Ja, dank je. Huh? Ik wou dat ik het zo kon zeggen, zo mooi. Mag ik alsjeblieft een emmertje? Dat was toch mooi? Wat heb je nou dat eeuwige verlangen? Tot doodvermoeiend? Alle gedroom en gezwijmel. Je weet verdomme waar hij woont. Dan ga je toch naar hem toe en zeg je dat je van hem houdt. Ga naar hem toe en zeg dat je van hem houdt. Schrijf dat maar op en dat is dan gelijk je huiswerk voor morgen. Ga naar hem toe en zeg dat je van hem houdt. Oh ja, en dan? Jij woont in Kerkstraat 7. Kerkstraat 8. Kerkstraat 8, oké. Okay. Hoi. Hoi. Ik hou van je. Oh. Ik wil weten dat je ook van mij houdt. Dat weet ik niet. Hoezo niet? Daar moet ik over nadenken. Hoe lang? Wat? Hoe lang? Hoe lang moet je erover nadenken? Dat weet ik niet. Morgen kom ik bij je terug en dan wil ik weten dat je ook van mij houdt. Ja, oké. Okay. Denk ik. Oké, okay, ik moet nu gaan tot morgen. Tot morgen, denk zo ik. Zo zou ik het doen. En als hij nee zegt? Dan is gewoon een stomme zak. En als hij ja zegt? Dan kus ik hem. Zo simpel is het. Wauw. Ja, zo zou ik het doen. Geen gedoe verder. Ik vind het helemaal niks. Nou, ik denk ook niet dat jou iets is overkomen. Nee, dat denk ik ook niet. Hoezo niet? Nou, je hebt raar haar. Je hebt soms zo'n afzakbroek aan. En je praat altijd over voetbal. Eigenlijk vind je gewoon een beetje suf. En als je over meisjes praat, zeg je altijd chickies. En je maakt van die stomme grappen. En je hebt heel veel onvoldoendes. En als je hebt gegeten, zitten er altijd van die vieze restjes in je mond. En jij stinkt ook vaak naar zweet. Ja, en hij heeft altijd vieze nagels. En als hij bij zijn vriend is, dan laat hij altijd van die boeren heel hard. Eigenlijk hè, ben je best wel een eikel. Nicolai is een eikel. Ik ben Nicolai en ik ben een eikel. Ik ben Sepp en ik ben ook een eikel. Ik ben Nelson en ik ben ook een eikel. Ja, wij zijn alle drie enorme eikels. Maar wij zijn ook mannen, of niet? Ja, mannen! En als, met de nadruk op als, er ooit een meisje bij ons zou aanbellen en zou zeggen... Hoi, ik hou van je. Morgen wil ik weten of je ook van mij houdt. Dan zeggen wij, bekijk het maar! Ja, bekijk het maar! Ja, bekijk... Jongens, zeg dat echt? Ja! Bekijk het maar! Want wij zijn mannen! En wij laten ons door niemand de wet voorschrijven! En zeker niet door meisjes! Nee! Jullie zijn geen mannen. Jullie zijn mannetjes. Jongens, jongetjes. Hallo, ik ben een jongen.
Hé, hey, Chicky. Ik heb een nieuwe helm. Stoer, hè? Ik ben bang dat ik een blok voor je zal vallen. Zullen we neuken? Liefde is soms best wel romantisch. Maar als het je overkomt, is het over het algemeen een enorme puinhoop. En heel stom. Ik heb afgelopen zomer met 8 jongens in 1 week gezoend. Slet. Ja, op vakantie met mijn ouders. Ik was nog nooit in Italië geweest. Het was echt een superleuke vakantie. 8 jongens in een week? Ja. Maar dan ben je toch best wel een... Een wat? Een slet? Dat wou je toch zeggen? Als je met 8 jongens in een week hebt gezoend, dat je dan een slet bent? Ja, zoiets, ja. Kutwijn. Ik voelde me geen slet. Ik voelde me vrij of zo. Iedere kus is anders. Iedere kus is een verhaal. Soms een heel leuk verhaal, maar soms ook niet. Soms een heel spannend verhaal, maar soms ook niet. Of een heel vies verhaal. Kom op, ik hou van vieze verhaaltjes. Ik weet niet of ik dat wilde horen. Ik wij wel! Wij wel! Maar ik ga het niet opschrijven, maar... Oké, het was een prachtig avond en de jongens van de camping die hadden een kampvuurtje gebouwd. Er was een jongen met van een gitaar die van die romantische liedjes zong. En een jongen met krulletjes en een baspotje, die ik heel leuk vond. Oh, wat romantisch. Ja, wanneer komt dat vieze nou? Ik wil het vieze horen. Nou, ik weet niet meer hoe die heette, maar hij was een Italiaan. Dus praten ging een beetje lastig. Maar met een beetje gebaren, een beetje lachen en een beetje Engels kwam hij heel ver. En ik kon wel zien dat waspotje mij ook heel leuk vond. Maar we gingen steeds dichterbij zitten en dichterbij en toen zoenden we. I love you. I love you too. Kiss me. Zo mooi. Ja, maar het is nog nergens vies. Ik wil het vies horen. Nou, mijn ouders die hadden dozen wijn ingekocht en ik had er stiekem een meegepikt. Niemand lustte dat daar, dus had ik er bijna in mijn eentje leeg gedronken. Maar opeens, onder het zoenen, werd ik heel mislukt. Ik had achter mijn rug om zijn kuiltje gegraven en daar stiekem ingekocht. Heel. Ja, en daarna hebben we gewoon weer verder gezoend. Oh. En waspoortje heeft volgens mij helemaal niks van gemerkt. Oh. Wauw, dat is echt heel vies. Cool, hè? Maar je zei dat het soms ook een niet leuk verhaal was. Ja, dat... Ach, er was een jongen die veel verder wilde gaan dan ik. En dat wilde ik niet. Dus moest ik hem maar een enorme trap in zijn kruis geven. Wauw, ik vind je normaal geïnstelt. Ik vind je juist heel stoer. Ja, je leert er een hele hoop van. Oh, wacht dan, want dan schrijf je het op. Les 1. Van alcohol word ik misselijk. Les 2. Van alcohol worden jongens hitsig en vaak te hitsig. Les 3. Vertrouw geen jongens die je de hele tijd drankjes aanbieden. En les 3. Misschien wel de allerbelangrijkste. Een knietje is een kruis. Dat is echt een ultiem wapen. Ah! Ik wou dat het draken waren. Van die hele grote. Met van enorme tanden. En die dan vuur spuwen en dat je daarna tegen moet gaan vechten. Gast, volgens mij ging het veel. En wat heeft dat trouwens met de liefde te maken? Nou, ja. Alles, dat je meisje moet veroveren en dat je tegen de draak moet vechten. En dat je meisje, nee, jongvrouwen moet veroveren. En dat je de ridder bent met het vurige zwaard die de draak moet verslaan. En, oh, hoor ik daar het gekrijs van een jongvrouwennood? Ja, dat hoor ik goed. Kom hier, schildknaap, hier met het harnas. Er is werk aan de winkel. Ik hoor het gekrijs van een derne in nood. Ja, dat is meisjes voor ridders en zo. Kom op, doe even mee. Oké, okay, koen en ridder, ik volg je naar het kruis in de deur. Ik hoor het nog niet, koen en ridder. Ah, het wordt al steeds harder. Oké. Okay. Waar moeten we nou heen? Ik heb geen... Oh, ik denk hier. Hey, koen en ridder. Volgens mij is dit uw kruis in de deur. Goed gezien, meisje schildknap. Geen nood, schone mevrouw. Ik zal u beschermen tegen de snode draak. En via mijn sluwe acties u tot de mijne maken. Ik zie geen draak, dus ik hoef ook niet gered te worden. Ga weg en dan jij al... Trap hem in zijn kruis! Ja! Stop! Dat bedoel ik nou altijd. Ik wou dat ik een keer iets kon veroveren. Dat ik een keer een held kon zijn. Ah, kom op, koene ridder. Zou ik u verblijden met een van mij? Goeie moppen. Nou, ik ben dus blijkbaar geen koene ridder, hè? Het zijn gewoon een hoop stofjes die door je lichaam heen gieren. Dat heb ik geleerd. Hormonen en testosteron en zo. Ga je daar zo van steken?
Dat weet ik niet. Maar er is één ding wat ik wel weet en dat ga ik nu zeggen. Welke idioot is zijn mobiel aan laten staan? Sorry. Nou, neem je ook maar op. Echt? Ja joh, doe maar. Mijn momentje heb je toch al verpest. Mijn 5 seconden roem. Neem je hem dan gewoon op. Ben je dat? Ja, tuurlijk. Ja, maar dat kan ik toch niet maken? Nee, dan word ik gewoon op! Dames en heren, wij presenteren u met trots het slechte timing telecomgesprek van Anex. Sorry. Met Alex? Oh, hey. Je belt een beetje op het slecht moment. Hou het kort, oké? Okay? Uit. Waarom? Nee. Ja. Ja. Lul! Hij heeft het uitgemaakt over de telefoon. Oh, wat erg! Ja, heel erg. Waarom dan? Wat die dat je stonk? Dit is een ramp! Maar als het een beetje meezit, dan kan het ook best heel spannend en leuk zijn, toch? Dus, wat ik wilde zeggen. Ze zeggen ook wel eens dat liefde gemaakt wordt door een hele hoop stofjes die je lichaam aanmaakt. Ja, onder meer dopamine, endorfine en adrenaline. Hoe weet jij dat? De Wikipedia. Als je verliefd bent, zitten in je hersenen allemaal hormonen en neurotransmitters. En die zorgen ervoor dat je dus verliefd bent. Weet je dat jij het allemaal weet? Ja, en die hormonen die zorgen er vaak ook voor dat je degene van verliefdheid zo vaak mogelijk wil zien. Echt waar? Ja, echt waar. En die neurotransmitters die zorgen ervoor dat je vaak ook belachelijk gaat gedragen. En je gaat er niet van stinken. En ik vind ook niet dat je stinkt. Ik heb ook gezicht gemaakt. Stink ik? Nee, volgens mij niet. Bij lucht. Nee, ik raak zelfs wel niet. Oh, wat romantisch. Muziek uit. En doe normaal licht. Hadden we niet met elkaar afgesproken dat het geen kleffe voorstelling zou worden? Zonder al dat gedoe? En ze had gelijk. Het zijn allemaal stofjes. Allemaal toestanden en hormonen. Het is gewoon allemaal chemie. Vlinders in je buik? Onzin. Als je vlinders in je buik wil, stop je toch gewoon een rups in je reet? Liefde is gewoon scheikunde. Het is gewoon allemaal scheikunde. Schrijf dan maar op en nou alsjeblieft op met dit gedoe. Ik wil niet dat het scheikunde is. Dat is wat ik wou zeggen, maar er komt steeds wat tussen. Ze zeggen dat het scheikunde is, maar ik wil niet dat het scheikunde is. En als het dan scheikunde is, dan wil ik ook scheikunde, want dan hou ik van scheikunde. Wat moet mijn opschrijven? Ik snap er helemaal niks meer van. Weet ik veel, maar wat ik wel weet is dat ik wat meer ben dan een stelletje op elkaar botsende mogelijk. Voor de rest weet ik het ook niet. Ik vind je leuk. Toch! Ja hoor, daar gaan we. Ik ben er helemaal klaar mee. Doe niet. Kijk dan, dat is toch mooi. Hij vindt daar geen bal aan. Jij hebt de waarde gewoon nog niet gevonden. Dat vind je vanzelf is helemaal niet erg. Nu klink je net als mijn moeder. Sorry hoor. Dat is niet de bedoeling, maar ik meen het wel. Ben jullie mijn bot? Ja, een beetje. Maar niet heel erg hoor. Ik vind het wel leuk als je zo bent. Ja, ik ook. Mama, ik heb misschien wel een grote bek. Maar om eerlijk te zijn, weet er ook niet zoveel van hoor, van de liefde en zo. Oh, kom maar. Ja, kom maar. Een knietje is een kruis, is een ultiem wapen. Liefde is gewoon scheikunde en Nicolai is een eikel. Liefde is soms best wel romantisch, maar als het jou overkomt, is het over het algemeen een enorme puinhoop en heel stom.
Ga naar hem toe en zeg dat je van hem houdt. Liefde is best wel ingewikkeld. En ook wel een beetje kloten en je gaat er allemachtig van zweten. Liefde is een ramp, maar als het een beetje mee zit, dan kan het ook heel leuk en spannend zijn. We weten het echt niet. Maar is dat zo erg? Is het zo erg dat we niet weten hoe liefde werkt? Dat we niet weten hoe diep in ons binnenste het ene deeltje tegen het andere botst? Zou dat leuk zijn? Of spannend? Zouden we nog risico's nemen? Op onze bek gaan en huilen en troosten en getroost worden? Er zou geen bal meer aan zijn, dus wij weten het niet. We weten het echt niet. Misschien is dat het wel. Liefde is durven zeggen dat je het niet weet. Erkennen dat je ook maar wat aan wilt zeggen. Kwetsbaar, maar eerlijk en open naar jezelf. En de rest van de wereld. En erover kletsen, lachen en huilen met elkaar. Omdat we het allemaal niet zo goed weten. En zo kwetsen we een beetje door het leven. Al kletsend, lachend en huilend. En nieuwsgierig naar alles wat ons op te wachten staat. Allemaal bedanken voor twee geweldige jaren dat we het theater hebben gehad.